Joen en welkom bij het Politbureau, de eerste aflevering van het nieuwe seizoen van dit politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Joen, wethouder Sjoerd Feitsma van de gemeente Ljouwert. En we zullen het met hem hebben over het vergunningsbeleid van festivals in de stad. Festivals zijn leuk en net alleen nog in dit culturele haatstad hier. Ze brengen jild in het laadsje en zorgen voor een boost in cultureel opzicht. Toch is er verzet, het is in oerlijst. En dat brengt lokale oerheden, die voor vergunningen zorgen moeten, vaak in de problemen. Ja, Sjoerd Feitsma, wethouder in Ljouwert. Welkom in het Politbureau. Dank u wel. In dit culturele haatstad hier is de gemeente Ljouwert vaak in de rechtszaal te vinden om bezwiermakkers in festivals van repliek te chennen. Dat lijkt me heel vervelend. Ja, nou ja, vervelend. Het is inderdaad wel vervelend, want er was natuurlijk eens voor iedereen wat budget te kennen. Maar bij festivals is het nou één keer zo dat er loot geproduceerd wordt. En ik kan me vaststellen dat net iedereen dat fijn vindt. Ja, loot is soms oerlijst, hè? Ja, dat wordt ik sjoeners oerlijst. Dat wordt trouwens ik toch de wet sjoeners oerlijst. En daarom was de vergunning al aan. En die vergunning die als ze bezwiermaakt zijn. Nou ja, goed, normaal is er geen lood. Bij een festival is het 3 of 4 dagen is er wel lood. En daarom moet er een vergunning onvregen worden bij de gemeente. Om steeds maar een uitzondering te maken en lood te produceren te maken. En wij had het nota altijd zijn. Wij vinden het belangrijk dat die festivals hier in onze gemeente komen kennen en georganiseerd worden kennen. En dat bloot in de toekomst ik zo. En toch in die context sci-fi zeggen, Feitsma. Er is al een periode achter elkaar dat je hem van de rug te stieren. Dat sci-fi Wolf net uit sturen mocht, want er waren omwenners die in de les van het lood. Ja. Hey, dan als gemeente dan net faalt, moet je net gewoon zeggen van nou, we regelen het één keer goed. Eén keer is er een keer wat gedonder. Die jaren daarna is alles klaar. Ja, er zijn twee dingen. Hè. Het is zo dat alle vergunningen die kunnen in principe dat is een besluit. En een besluit kan natuurlijk terug belang hebben, dan kan dat onvruchten worden. En dat is de oude jaren zou wezen en het zal de komende jaren ik zou wezen. Het is wel zo dat zeg maar, de zwierste vergunning altijd een omgevingsvergunning is. En dat je nou even, de sci-fi is dat is het Green Checkgebied. We hebben nou als gemeente dwaande om dat te regelen in een zogenaamde bestemmingsplanprocedure. Het is nou nog een recreatiegebied en het mag een evenementengebied worden. Nou, het bloot natuurlijk ook wel een recreatiegebied. Dat is de basisbestemming. Maar jonken het recreëren is het aanstek makkelijker mogelijk om daar een beperkt aantal evenementen te organiseren. En dat is dan in het bestemmingsplan juridisch geregeld. En dat is wat wij nou als gemeente op poorten zetten dit najaar. En dan moet de rier dan op een gegeven stuit, het zal ergens in november wezen, ik een besluit aan nemen. Ja, er zijn eigenlijk 2 vragen die het opdoen. Ten eerste, waarom wie dat net jeder regelen? Ja. Nou ja, goed, dat hier misschien wel kent. Maar we gaan nu 4 jaar ongeveer festivals in dat gebied. En we gaan natuurlijk mij die organisatoren en ik mij bewenners regelmatig om tafel zitten om te zien wat kan nou wel en wat kan nou net. Voordat we het definitief vastlezen. En dat is een van de redenen. Hebben te lang onsjoen dan? Als die festivals blowend wezen zoen nog net? Nee, want wij hier in Savisad wilden betrouwen in dat het gebied zo onttrekkelijk is voor organisatoren om een festival te organiseren. En dat zijn nou de 3 bekende festivals. Dus die bestemmingsplanwijziging hier al volle jaren kennen? Nee, want wij wisten net wat de gevolgen waren. Maar bijvoorbeeld ik denk aan het kamperen. Hè. Dus het is net alleen nog maar een podium met muziek. Maar het gaat ook om tentjes die eromheen staan of die bij het parkeerterrein staan. Het gaat ook om het parkeren zelf. Het vervier van mensen, al van dat soort zaken. En dat mag natuurlijk wel goed in het snotje houden om terug te halen wat daar wel en wat hij net kan. Nou, het proces wat wij nu omgaan, de komende maand, mij usrieën, mij bewenners, maar zeker ik, mij de organisatoren van festivals, is de zogenaamde bestemmingsplanprocedure. En in die procedure willen we dus juridisch regelen wat wel en wat net kan. Zodat we voor een periode van 10 jaar, voor de organisatoren zelfs, voor de beziekers, maar natuurlijk ik voor de bewenners van de dorpen en van Kamek Geboren helder ha wat ze verwacht je kunnen. Ja, dat ligt er wat te komen, want er is ook een petitie op een gegeven tijd begonnen. Daar worden zelfs door rietsleden en jouw eigen partijgenoten, zelfs ik wethouder Henk Dijnem, die ondertekenen dat. Dus in de rier zal dat wel barren, die wisseling van bestemmingsplan. Ja, daar ging ik wel vanuit. Dat wil net zeggen dat er geen discussie is natuurlijk. Ik moest even denken aan de verkiezingen die wij vorig jaar hadden. Toen wie een van de vragen in het verkiezingsdebat onder de listloekers wie ik van willen wij trogje in mijn festivals, wil je trogje in mijn festivals? En volgens mij had toen haast alle partijen zijn ja, wij willen trogje in mijn festivals. Maar dus Welcome to the Village, sci-fi. Vaak in juli, augustus wordt het houden. Dat die als gemeente zitten, dat ken voor u. Dat kent voor u en dat hebben we eerder al zijn. Maar dan zit je wel bij die recreatiebestemming. Mensen met een snelle beurs, daar is de Green Ster ooit ik voor oprichten. Mensen die naar op vakantie kennen op een fiets daarheen. Toch genieten van vakantie. Lees aan het strandje. Als je er nou del fietsen,
kennen het iets op. Maar dat soort mensen daar net meer te komen. Er zijn in principe 2 dingen. Het eerste is dat wij, en daarom is het wichtig dat we dat nou doen in de bestemmingsplanprocedure. We hadden dit hier al zijn, er binnen altijd strandjes iepen of een strandje iepen. Dus de kist er altijd te lanen. Dat wie in vorige jaren weer dat net zo. En dus dit hier konden de recreanten gewoon te lanen in het gebied de Groene Ster. Ik had er een festival weer. Ik had er een festival weer. En dat zijn de strandjes het dichtst bij Kamik geboren. Dus het dichtst bij Ljouwert. Die winnen gewoon toegankelijk. En jonker nog het naaktstrand, want dat moet juridisch altijd toegankelijk wezen. En dat bloot ik zijn in de toekomst. En dus dat is de situatie. Nou, wij willen dat natuurlijk hartstikke graag straks planologisch zou regelen. Maar dan willen we wel in gesprek met mensen en met gebruikers van het gebied. Van ja, wat voor gebied wil je hem nou toegankelijk houden en wat gebied net? Want dan kunnen we een middenwijs ziekje tussen de organisatoren van festivals en de gebruikers van het terrein. En het tweede is, het klopt, het is altijd in een simmervakantie. Maar we willen zo dicht mogelijk aan het begin en aan het eind van de squalle simmervakantie zitten. Zodat zo groot mogelijk part van die simmervakantie het grootste part van het terrein wel toegankelijk is voor recreanten. Maar dan is het dus wel, als je het zou stellen, het leefplezier van de Ljouwerters en de meesten die het omkrieten, maar een snelle beurs, minder belangrijk als de economische effecten van die gasten die natuurlijk komen hier in de stad. Het kan beide. Het kan absoluut beide. Dus mensen die het recreëren. Nog een mooi liedste stukje recreatiegebied. Ja, dat klopt. Als het festival er is, hè, dat is inderdaad weer. Nou, lid dat bij een festival als Sci-Fi, lid dat 4 dagen wezen. Wij gaan importeren met de organisatie, dat hebben we dit hier al hebben we bij Welcome to the Village al om de op- en de afbouw zo snel als mogelijk te doen. Want ze hebben natuurlijk maar 4 dagen of 3 dagen een festival, maar ze hebben wat langer de rond te nedigen omdat ze alles opbouwen mat. Een weekend van tevoren werd het al uitslepen. Dat klopt, ja. En dat mat ik wel, hè. Ik wel, want daar zit ik heel dure apparatuur natuurlijk. Van de recreanten. Dus die weken kist het net broeken, dat is inderdaad, dat weer. Maar we kunnen natuurlijk wel zien hoe het gebied zo faceerd mogelijk, dus zo optimaal mogelijk broeken kist, zodat het zo groot part als mogelijk altijd toegankelijk is. Ja. Maar nogmaals, er zijn dus 1 of 2 stranden altijd bereikbaar en dat betekent dus beide dus kin. Ja. En als het haast door Ljouwerters die het gebruikmaatje van het gebied, dan gaan duizenden Ljouwerters ik naar die festival sta. En dat is ook de reden waarom we beide in het gebied mogelijk maken. En nog even, ik zou kijken, 2 vragen. De eerste vraag wie van hier dat bestemmingsplanwijziging, hier dat jij er maakt. Nou, de hele antwoord op je minore vraag is eigenlijk zo'n bestemmingsplanwijziging, dat is een heel lang traject. Dat kan op insprutsen worden en er zal op insprutsen worden, er zal op bezwierens komen. Ja. Dat is een heel lang traject. Ben je net benauwd dat heel lang wordt en dat er festivals wijzen zullen die de daad bij het woord voegen, zodat ze dat al zijn hebben, ben je ergens oorzinnen? Ja, dat zou konden wezen. Maar dat zou konden. Waar ben je er net benauwd voor? Nou, ik ben daar net zo zeer benauwd voor. Ik weet dat de festivals graag blauwen willen. Die show de kwaliteit van het gebied. Ja, dat vind ik prachtige plakjes. Draagt niet altijd hetzelfde maar voor. die had geen Groene Ster en het is geen Ljouwert. Je krijgt wel zo'n kritiek van de organisatie dat er toch in de communicatie van heel soort misgaat. Ja, wat denk ik... het is natuurlijk best wel ingewikkeld om een festival te organiseren. En we hadden nou telkens hoe het loert. We hadden even kamperen. Een fout maken. Wat verwiet je jezelf? Nou, ik denk dat wij even zien naar wat wij dienen hebben. Er zijn heel soort mensen bij u ontzettend hut onderslag. En daar heb ik een heel soort respect voor. Alleen nog al bij u in de juridische afdeling. Want het is enorme beelig van werk wat gebeuren moet. Maar zo nou en dan ontstaat er natuurlijk wel wat communicatieproblemen tussen mensen van de organisatie. Dat ben ik net altijd dezelfde mensen geweest met praat. En dat ben ik eigenlijk grote bedrijven die erom werken. En bij ons bij de gemeente is dat hetzelfde. Dus dat hier zo nou en dan wel wat soepeler kent en misschien weer dan wat minder roerswest. Maar wat verdiep je jezelf wat dat betreft? Eigenlijk dat je zelf het wordt vieren met een hin of een liedsploegje om je heen? Nou, wij moeten natuurlijk sowieso de festivals en dat hebben ze de oude hier nou wat beter die moeten wat beter gearwerken. Nou gaat het echt specifiek om de Groene Ster, zodat we van hun beter weten als gemeente wat wil je hem nou. En om even een voorbeeld te Jan, wij kunnen pas een vergunning verlenen op het moment dat al die stikken, en dat zijn soms hele pakken papier, zeker nou het mijn omgevingsvergunning werkt, dat compleet is. En soms krijgen we dat vrij let. En dan kunnen we dus pas in een let stadium kunnen we die vergunning uiteindelijk jaan onder festivalorganisaties. En dat is natuurlijk frustrerend voor de organisatie zelf. En die weten net wat ze binnen, voor de gemeente, maar ik van de omwonenden, want die weten net wat ze verwachten kunnen. Ja. Nou, dat is denk ik een van de belangrijkste. Dat wordt eenvoudiger, maar er worden nog steeds vergunningen onvregen. En dan moeten ik nog steeds vergunningen verleend worden. Ja, maar het is in elk geval dan helder voor mensen die de wijnen en voor mensen die het organiseren. De kern gewoon 3 festivals georganiseerd worden, maximaal 12 dagen leuk in het stergebied bij Ljouwerts. Ja, en hij heeft al de hoofdkerk of nog iets neemt, maar je bent dus net bang dat nooit het culturele haatset hier dat je festivals kwijtraakt.
Want dat wordt wel zijn, hè? Dat ze oren ja, dat weet ik. Maar wij gaan in kwarten. Deze waanje is maar de lancering van het bestemmingsplan. Er is een oprin van bewenners en dan komen de organisatoren zelf. Ik ga de organisatoren uitnodigen in september om deel te komen bij mij. Dus is maar bij de gemeente om te praten hoe de toekomst. Dat zit even los van het bestemmingsplan. Maar wat had je hem nou nodig? Hè? Wat kunnen wij nou doen? Dezelfde processen gaan we natuurlijk doen met de bewenners. En misschien ik wel met de bezoekers van festivals, want die hebben soms ook hele creatieve ideeën. Maar vanuit de gemeente Ljouwert, en dat had ik een paar keer onjoen in het verliezen, is gewoon heel helder. Wij willen de festivals heel graag houden in Ljouwert. Wij binnen festivalstad, net alleen nog in de Groene Ster, maar ik in de binnenstad, dan neemt het Oude Tjerk al wel even, daar bart ik een heel soort. Ik in 2020 en 21. Ja. 2019 en 2020, want we zijn alweer een nieuw vierde. We wachten dat volspanning al even zijn naar het hoe dus cartoonist Gergo van Beek naar de materie Sjoenhet. Ja, dat wie hem wel. Ja. Goed, Tieke dank voor je komst naar de studio, naar het politbureau. En ik hoop dat je beschikbaar blijft voor dit politieke programma. Zeker, dank u wel. Dit weer het politbureau. Bedankt voor het zien en graag rond na je weekend.